Hoe heet je? Ik heet Lotte. Leuk je te ontmoeten, Lotte. Jij ook. Waar kom je oorspronkelijk vandaan? Ik kom uit Spanje. Uit welke stad precies? Uit een stad aan zee. Dat klinkt mooi. Ja, ik hou van de zee. Woon je al lang hier? Nee, pas sinds een paar maanden. Was de verhuizing lastig? In het begin wel, maar nu gaat het. Woon je alleen of met iemand? Ik woon met een vriendin. Kennen jullie elkaar al lang? Ja, we kennen elkaar uit Spanje. Dat is fijn, dan ben je niet alleen. Ja, dat helpt veel. Hoe oud ben je? Ik ben 28. Wat doe je hier voor werk? Ik werk in een klein kantoor. In welke sector? Ik doe organisatie en administratie. Werk je fulltime? Ja, van maandag tot vrijdag. Wat zijn je werktijden? Meestal van 9 tot 17 uur. Vind je je werk leuk? Ja, het is oké. Soms vermoeiend. Heb je aardige collega's? Ja, de meeste zijn erg vriendelijk. Helpen ze je ook met Nederlands? Ja, ze leggen veel uit. Dat is mooi. Ja, ik ben daar dankbaar voor. Welke talen spreek je? Spaans, Engels en een beetje Nederlands. Welke taal spreek je het liefst? Spaans, dat is mijn moedertaal. Waarom leer je Nederlands? Omdat ik hier woon en wil blijven. Leer je Nederlands in een cursus? Ja, 's avonds na het werk. Hoe vaak heb je les? 2 keer per week. Leer je ook alleen thuis? Ja, ik oefen met video's en apps. Luister je ook naar podcasts of muziek? Ja, soms Nederlandse muziek. Is Nederlands moeilijk voor je? De grammatica wel, spreken gaat beter. Wat is voor jou het moeilijkst? De lidwoorden en de woordvolgorde. Dat vinden veel mensen moeilijk. Dat stelt me gerust. Durf je Nederlands te spreken? Ja, ook als ik fouten maak. Dat is belangrijk. Ja, anders leer je niet. Begrijpen de mensen je goed? Meestal wel, ze zijn geduldig. Heb je hier al vrienden gevonden? Ja, een paar via het werk. Zie je hen vaak? Ja, in het weekend of 's avonds. Wat doen jullie samen? We wandelen of drinken iets. Wat doe je graag in je vrije tijd? Ik wandel of ontmoet vrienden. Doe je ook aan sport? Ja, soms yoga. Ben je eerder rustig of open? In het begin rustig, later opener. Vind je het leuk nieuwe mensen te ontmoeten? Ja, als de sfeer goed is. Voel je je hier welkom? Ja, steeds meer. Dat vind ik fijn. Ik ook. Mis je je thuisland soms? Ja, vooral mijn familie. Bel je vaak met hen? Ja, bijna elke dag. Dat is mooi. Ja, dat geeft me kracht. Ben je van plan lang hier te blijven? Ja, dat is mijn doel. Heb je al plannen voor de toekomst? Ja, ik wil mijn Nederlands verbeteren. En dan? Dan wil ik me hier echt thuis voelen. Klinkt als een goed plan. Ja, ik voel me op de goede weg. Wat doe je graag in je vrije tijd? Ik zie vrienden of ik wandel na het werk. Dat klinkt ontspannen. Heb je een hobby die je vaak doet? Ja, ik sport meerdere keren per week. Welke sporten vind je leuk? Ik ga hardlopen en doe soms yoga. Sinds wanneer loop je hard? Sinds ongeveer een jaar. Vond je hardlopen in het begin leuk? In het begin was het zwaar, maar nu vind ik het fijn. Waar loop je meestal hard? Meestal in het park bij mij in de buurt. Is het park groot? Ja, er zijn veel paden en veel groen. Loop je liever 's ochtends of 's avonds hard? Liever 's avonds na het werk. Helpt dat je om te ontspannen? Ja, daarna voel ik me rustiger. Luister je dan naar muziek? Ja, ik luister rustige muziek of podcasts. Luister je podcasts in het Nederlands? Ja, soms makkelijke podcasts om te leren. Welke muziek vind je mooi?
popmuziek en rustige nummers. Luister je thuis ook muziek? Ja, tijdens het koken of opruimen. Kook je graag? Ja, ik kook vaak simpele gerechten. Kook je alleen of met anderen? Meestal alleen. Wat kook je het liefst? Pasta, groenteschotels en soepen. Kook je ook vegetarisch? Ja, heel vaak. Probeer je nieuwe recepten uit? Ja, vooral in het weekend. Waar vind je nieuwe recepten? Op internet of in apps. Eet je ook graag buiten de deur? Ja, ik ga graag met vrienden uit eten. Liever restaurant of café? Beide, net waar ik zin in heb. Hou je van cafés? Ja, ik spreek vaak af in een café. Om te praten of te werken? Meestal om te praten. Drink je liever koffie of thee? Meestal koffie, soms thee. Met melk of zonder? Meestal met melk. Kijk je graag films of series? Ja, 's avonds kijk ik vaak series, In het Nederlands of in andere talen? meestal in het Spaans of Engels. Kijk je ook series in het Nederlands? Ja, soms met ondertitels, Alleen of met anderen? meestal alleen, soms met vrienden. Lees je ook boeken? Ja, maar vooral op vakantie. Waarom juist op vakantie? Dan heb ik meer tijd en rust, Welke boeken vind je leuk? lichte romans en korte verhalen. Reis je graag? Ja, ik reis heel graag. Waarheen reis je het liefst? Vaak naar Frankrijk. Waarom juist Frankrijk? Ik hou van het eten en de steden. Ben je al in Parijs geweest? Ja, 2 keer. Reis je liever alleen of met anderen? Liever met vrienden. Plannen jullie de reizen lang van tevoren? Ja, meestal wel. Maak je graag foto's op reis? Ja, vooral van landschappen. Ook van eten? Ja, soms ook daarvan. Deel je de foto's online? Soms, maar niet heel vaak. Heb je nog andere interesses? Ja, ik leer graag nieuwe talen. Welke talen interesseren je? Nederlands en Frans. Waarom doe je dat? Je kunt mensen beter begrijpen. En andere culturen leren kennen. Ja, precies. Klinkt interessant. Ja, dat vind ik echt leuk. Heb je plannen voor binnenkort? Ja, ik wil me hier goed thuis voelen. Wat is je volgende grote doel? Ik wil zekerder Nederlands spreken. Waarom is dat zo belangrijk voor je? Omdat ik hier wil werken en leven. Heb je daar een plan voor? Ja, ik leer elke dag een beetje. Wil je een taalkursus volgen? Ja, ik begin binnenkort met een cursus. Heb je ook plannen voor werk? Ja, ik wil in mijn werk groeien. In welke richting? Meer verantwoordelijkheid en nieuwe taken. Wil je lang in deze stad blijven? Ja, minstens een paar jaar. Kun je je voorstellen hier te blijven? Ja, als ik me goed blijf voelen. Heb je een droom voor de toekomst? Ja, ik wil ontspannen en tevreden leven. Klinkt goed. Ja, een rustig leven is belangrijk voor mij. Wil je later een huis of een appartement? Liever een klein appartement. In de stad of erbuiten? Aan de rand van de stad met natuur. Wil je veel reizen? Ja, vooral in Europa. Is er een land dat je wilt zien? Ja, ik wil graag naar Portugal reizen. Waarom Portugal? Vanwege de zee en het klimaat. Plan je dat binnenkort? Misschien volgend jaar? Heb je ook persoonlijke dromen? Ja, ik wil gezond blijven. Denk je vaak aan de toekomst? Ja, maar zonder stress. Ben je bang voor fouten? Soms, maar ik leer ervan. Wie steunt jou bij je plannen? Mijn familie en mijn vrienden. Praat je daarover met hen? Ja, heel open. Geeft dat je kracht? Ja, dat motiveert me erg. Geloof je in je dromen? Ja, stap voor stap. Dat klinkt realistisch. Ja, zo voel ik me goed.
Wat voor werk doe je nu? Ik werk op een kantoor, Bij welk bedrijf werk je? bij een klein bedrijf. Wat doe je daar precies? Ik schrijf mails en regel afspraken. Heb je ook andere taken? Ja, soms bel ik klanten. Werk je voltijd of deeltijd? Ik werk voltijd, Hoeveel uur per dag werk je? 8 uur per dag. Werk je elke dag even lang? Meestal wel. Hoe laat begint je werk? Om 9 uur 's ochtends, En hoe laat ben je klaar? meestal om 5 uur. Blijf je soms langer? Ja, als er veel te doen is. Werk je graag in je baan? Ja, meestal wel. Wat vind je vooral leuk? De collega's zijn vriendelijk. Gaan jullie goed met elkaar om? Ja, we werken goed samen. Zijn er ook drukke dagen? Ja, soms is het druk op. Wanneer is het extra druk? Als veel afspraken tegelijk zijn. Wat doe je als het druk is? Ik neem een korte pauze. Helpt dat? Ja, dan gaat het beter. Heb je veel verantwoordelijkheid? Een beetje, maar niet te veel. Moet je vaak beslissingen nemen? Soms, maar meestal in het team. Werk je liever alleen of in een team? Liever in een team. Waarom liever in een team? Je kunt helpen en ideeën delen. Heb je veel vergaderingen? Ja, bijna elke dag. Zijn de vergaderingen lang? Meestal niet, ongeveer 30 minuten. Hou je van vergaderingen? Niet altijd, maar ze zijn belangrijk. Werk je op de computer? Ja, bijna de hele dag. Gebruik je veel programma's? Ja, mail, agenda en documenten. Heb je ook klantcontact? Ja, per telefoon en mail. Spreek je op het werk Nederlands? Ja, elke dag. Spreek je ook andere talen? Soms Engels. Is Nederlands op het werk soms lastig? Ja, maar ik leer veel. Vraag je als je iets niet begrijpt? Ja, ik vraag mijn collega's. Krijg je hulp bij vragen? Ja, collega's helpen me. Dat is goed. Ja, dat geeft me zekerheid. Heb je vaste pauzes? Ja, een lunchpauze. Hoe lang is de pauze? 30 minuten. Wat doe je in de pauze? Ik eet en loop even buiten. Eet je alleen of met collega's? Meestal met collega's. Werk je soms thuis? Soms 1 of 2 dagen. Vind je dat fijn? Ja, dat is ontspannender. Werk je dan evenveel? Ja, maar ik bespaar de reis. Hoe kom je naar het werk? Met de bus. Duurt de reis lang? Ongeveer 20 minuten. Is de bus vaak vol? Ochtends wel, 's avonds minder. Wil je deze baan lang doen? Ja, voorlopig wel. Heb je carrièredoelen? Ja, ik wil me ontwikkelen. Wil je iets nieuws leren? Ja, vooral meer verantwoordelijkheid. Wil je later meer verantwoordelijkheid? Ja, maar stap voor stap. Dat klinkt verstandig. Ja, ik wil niets overhaasten. Ben je nu tevreden? Ja, ik ben nu tevreden. Hoe ziet jouw dag in Nederland eruit? Ik sta vroeg op en ga naar mijn werk. Ga je met de bus of de trein? Meestal met de trein. Is het openbaar vervoer betrouwbaar? Ja, meestal wel. Koop je vaak in de supermarkt? Ja, 2 of 3 keer per week. Ga je ook naar de markt? Ja, soms op zaterdag. Zijn de winkels lang open? Door de weeks wel, op zondag niet. Wat doe je op zondag? Ik rust uit of zie vrienden. Drink je graag koffie buiten? Ja, vaak in een café. Vind je cafés duur? Soms, maar het is gezellig. Kook je vaak thuis? Ja, dat is goedkoper. Eet je 's middags warm of koud? Meestal koud, 's avonds warm. Hoe zijn de mensen hier? Eerst stil, daarna vriendelijk. Doen mensen small talk? Niet veel, maar soms. Zeg je vaak alstublieft en dankjewel? Ja, dat is belangrijk. Krijg je snel afspraken? Niet altijd, soms duurt het. Maak je afspraken online?
Ja, vaak met apps. Hoe zit het met papierwerk? Er is veel administraties. Is dat moeilijk? In het begin wel, later beter. Heb je vaak hulp nodig? Soms vraag ik erom. Helpen mensen graag? Ja, veel zijn behulpzaam. Vind je regels ingewikkeld? Sommige wel, maar ze zijn duidelijk. Wandel je graag? Ja, vooral in het park. Is Nederland schoon? Ja, heel schoon. Scheid je afval? Ja, dat doe ik. Was dat nieuw voor je? Ja, in het begin wel. Betaal je vaak contant of met PIN? Meestal met PIN. Voel je je veilig? Ja, ik voel me veilig. Mis je iets uit je land? Ja, het eten en de zon. Heb je je goed aangepast? Ja, stap voor stap. Wil je hier blijven? Ja, voor nu wel. Klinkt als een fijne dag. Ja, ik red me goed.